stukspel van geleden. Dat is de kronkel, dat is de kronkel. Goedenavond Kronkelaren, leef vastelovensvriend van Kronkel, vorige tijd een kleine delegatie van het BCL. BCL zijn uiteraard voor Bond van Carnavalsvereniging Limburg en ik ga nog even een aantal u voorstellen. Hier van links van mij staat Henny Box, onze penningmeester van het BCL. En ik ga nog even naar de herkant, daar staat Erik Kool. Dat is dus binnen BCL de man, die is verantwoordelijk voor social media. En ik moet, Mark moet ik helaas afmelden, dat weet je waarom. Hij wou eigenlijk nog midden in het pak, doe geesten midden in het pak, en sta ik weer in de bel voor een kat in de boom, geest toen niet met het pak de boom in, blijf maar lekker toes. En daarom hebben we voor onze supersub gevraagd, Joep Rooijakkers. En Jeroen is toevallig van de BCL, de district Zuid, maar de district Noord. Dus die hebben we even ingeschakeld. Beste Ron. Ron, toen best lid van de vereniging geworden in 2016. Sorry, nee, ik zeg 2012. Hè. 2016 ben je president geworden, maar in 2012 toen was Koen Prins. Wie het Kronkelaren reek. Sorry, ik moet even anders beginnen. Ik wil eerst even beginnen met de hoogheden. Het is namelijk zo dat als het BCL komt, die komen niet voor de prinsen of prinsessen. Die komen eigenlijk alleen voor een jubilerende vereniging of voor de jubilaris, in dit geval Ron. Maar ik wil je toch natuurlijk feliciteren, Anne. Chic dat de Kronkelaren dit hebben gedaan om een keer als eerste vereniging binnen geleerd om prinsessen met ogen. Chic, gefeliciteerd. En dat is natuurlijk niet onbekend hier, dansbriekje geweest. Dat is natuurlijk de dochter van Rico, oud-prins in 2012. 93, ik zeg het toch, ik ga die veel jonger geschat. 30 jaar geleden. En natuurlijk Dien die oudste, zoon van Joyce, en die ken ik natuurlijk heel erg goed, want Joyce heeft natuurlijk ook dansprietje geweest, bij de Schoutvoorte Trenster geweest. Dine opa heeft Schoutvoorte bloed in zich. Dine oom is prins geweest bij de Schoutvoorte. Dus zeker, ik weet zeker dat je een heel geweldig seizoen gaat maken met Dien. Goed, maar nu even terug naar Ron, want door komen we weer. Beste Ron. De Kronkelaren hebben ons gevraagd om dicht te decoreren in het groeioord. Uiteraard hebben we dat gehonoreerd. Maar ik wil toch even stilstaan bij de First Lady. Bij Karen. Zomer Karen. Hij is hier niet gestangen. Al die 11 jaar. Maar helaas is hij hier Zomer Karen. Maar dat is tegenwoordig natuurlijk nog de steun van die geweldige kinger, die geweldige gezin. Valerie, Veerle en ook Koen. Ik heb al gezegd, Ron, du was lid vanaf 2012 en in 2016 heb zich die padje opgepakt en heb zich opgevolger geworden van Richard als president van de Kronkelaren. Daarnaven is je natuurlijk nog veel meer. Du bent ook secretaris bij de Harmonie, Sint-Augustinius. En dan moet ik heel even goed op spieken. Du bent ook in het dagelijks leven, en dat moet opzoeken op LinkedIn, Resource Engineer bij Integrated Solutions. WU, Business Unit. Ja, ik ken wel een beetje Engels. En dat is hij al 23 jaar. Ook dat bedrijf kent boer op die ervaring, die inzat, net zoals ze dat deze bij de Kronkelaren. En ja, dat werkt bij Stork. En voor Stork moesten we af en toe naar Delft Sail. En dat vind ik ze gaan in
Groningse mosselsoep. Een biefstuk van de Haastheid en die kloor. Ze kennen hem, daar hoeven alleen met de bal. Ik kom slopen en zodra ik hem zei de derde over een kloor. En ik ken natuurlijk gewoon van de verhalen, van de vakanties in Italië. Altijd die schitterende mooie verhalen als je op vakantie was geweest. Daarna ken ik die natuurlijk ook van een goede, sterke vriendengroep hebt. En dan reist je altijd met september, een weekendje weg. En, wat is het nog? Dan ga je ook gewoon een wienproeven of wienfeest te vieren ergens met die kronkelaar. Toch? En dan wil ik Rick, besteed Rick. Best wel eens met geweest. Ja, soms met gemaakt. Geef even, moest je even heel goed opletten. Kijk, is kent het gestart werden. Ja. Moest even heel goed opletten, Rick, want je hebt een vraag voor dich dadelijk. Ja? Every now and then I think I'd like to hear something from us. Dat was de wie. Nice. Easy. But there's just one thing, you see, we never ever do nothing nice. Easy. We always do it nice. Rough. We're gonna take the beginning of this song and do it easy. But then we're gonna do the finish. Hoe is het? Nee, ik heb het gedaan. Wat is dit? Is dat de battle tegen kronkelaar kanjer Igor? Ah. Of is dat 2? Het filmpje wat er heeft gestuurd bij de sollicitatie om te gaan komen werken in de dansstudio? Of is dat 3? Het feestje wat er net gevierd, het feestje wat er net gevierd weer 1 keer 11 jaar jubileum was. Denkt ze? Zo'n combinatie van het liedje. Helaas. Nee, dit was echt B. Ron, waar zijn we gekomen? We zijn gekomen om dich te decoreren. We zijn dich komen te decoreren, die groot orde, 1 keer 11 jaar van de BCL. En daarvoor wil ik vragen of mijn collega's van de BCL die genoeg die orde willen omhangen. Kronkelaar brengt goed. Fair. Gewoon, video-machine werd ook een oorkonde en die zal ik nog even voorlezen. Verbinders en vertegenwoordigers van de Limburgse vastelavond. Groot orde, 1 keer 11 jaar. Goed gereikt aan Ron Bols. Waarbij werd bondongescheid uit erkentelijkheid en waardering voor de inzet van de Limburgse vastelavond. Toegekend in het seizoen 2022-2023. Ron is BCL bezoeken, dan zeggen we ook al, sorry, ik heb de dish ook niet. Limburgs volkslied, dat is wel. Het is gebruikelijk als het BCL bezoeken dat we dan het eerste couplet zingen van het Limburgs volkslied. Ja, oh. Dat waren meneer Van Neert. Liebe Recht
Ja, wie ken ik dat niet? En sorry, ik moet me even excuseren. Sorry Nigel, ga je dich nog niet bedankt. Ook natuurlijk hartstikke gefeliciteerd nog met die printschap. De worste print voor de corona. Hij is nog geen receptie gehad. Steeds natuurlijk wel. Beste kronkeleren, veren speciaal slitten, wil ik hier afsluiten met een 3 krachten heel af. Kronkeleren, alaaf, BCL, alaaf. En de vastelavond in een Schwanne Limburg, alaaf. Ja, beste Peter, bedankt. BCL, bedankt voor je felicitaties als losse jubilaris. Fantastisch wat je er geweest bent. Verving het ook jammer dat Mark er niet bij is geweest. Want ik weet ook dat hij een warm hart ons toedrugt. En dat er nu met Pien op de bank zit. Dat er bij zijn eigen denkt, verdomme, ik ben niet daar geweest. Maar dat maakt er zeker wel een keer goed. En dan zal ik hem zeker nog wel aan laten herinneren. En dan druk je de rest van het jaar met zich met. Ik zou zeggen, vastelavond samen. Het schoonste stukspel van je leven, dat is de kool.